Het is maar een simpele ijzeren potlietstreek door het Loon. Maar een spoorlijn staat nog altijd voor ontsluiting, verbinding, vooruitgang. Als een regio hem ontwikkelen wil, moeten je nieuwe potlietstreken op de kaart tekenen. Nieuwe sporen voor de toekomst. Als het erbij ligt, kan heel Friesland hiervan profiteren. We willen dat natuurlijk allemaal heel snel en het is nog nooit zo dichtbij geweest. Wat voor het noorden natuurlijk heel erg goed is. Hij mag er komen. Bestuurlijk Noord-Nederland viert de druk op Den Haag maximaal op om nou eindelijk te tekenen voor de Lelyline. Maar het Riek wil eerst meer onderzoek. Friesland ziet het mooi. Wij noemen het altijd de spoorbaan. Zo is het hier bekend. De spoorbaan. Nou, er zal een trein doorkomen van Annapolna naar Leeuwarden. Op Wieringen hebben ze er lang in gejood. Bij de onlis van de Oosterdiek zou er een spoorlijn komen die het Amsterdam met Friesland verbinden zou. Om het glooiende eiland reed te maken van de onlis watervast een sleufgroeven door het Longenskip. Hier zou aanstaan de vooruitgang voorbij stoten. Nou, 100 jaar later, staat de spoorbaan van Wieringen symbool van vervloeide dromen. En is het jammer dat hij nooit gekomen is? Geen idee. Geen idee. Ik weet niet of het fijn is als die treinen hier elke dag doorgaan. Nu komt hij hier nooit meer. Het is een gigantisch. Is dat jammer? Ik weet het niet. Het is wel druk hier altijd. Dit is, Van de Helder en het is jammer. Het is rustig. Zonder die trein. Net zeuren kan gebeuren. Gelukkig kwamen er polders. Zak hoe er een Zuiderzeeline komen van Lelystad, oer het Jereveen en Drachten naar Greensta. Maar al in de jaren 80 was het idee afsketten en in 2007 nog eens. Oant oorlijke lijn dit oude plan in een opnieuw opdoekte, onder een nieuwe naam. Er wordt al jaren op praat en nu komt er een onderzoek naar. Een nieuwe spoorverbinding tussen de Ronestad via Friesland naar Greensta. Er was een zwiere lobby opzet, die pas echt op stoom kwam, doet in december van 2020 het rapport van een potentieonderzoek verschijnen. Opgesteld in opdracht van de noordelijke provincies en het ministerie van Infrastructuur. Hieruit zou blijkend waan dat de Lelyline een goede investering is voor het noorden en het hele Loon. Den Haag wat flink bewerken om nou terug te pakken. Schijnbaar mooi succes. Ja, ik kan daar kort over zijn. Wat mij betreft moet hij er echt komen. Maar laten we hem dan ook aan gaan leggen. Alle reden dus om dat potentieonderzoekers onder de loep te nemen. We lezen dat de onlis van de Lelyline tussen de dik 3 en 6,5 miljard euro kostje zal. Lettere schattingen gaan trouwens al over de 9 miljard heen. Er zijn zo'n 22.500 reizigers daags in de trein stappen. Maar de helft daarvan binnen bestaande reizigers die het nu al in de trein uit Zwolle rijden. Daarbij zei het rapport dat, net sinds de tijdswinst, de afstand nog altijd te groot is om aan te kijken op het Daily Urban System van de Ronestad. Oftewel, van wenning ziekjen uit het westen blijft het noorden te ver voort. Wie gaat er naartoe? Wie komt daar wonen? We hebben Dat is precies de twijfel van Gert de Roo, hoogleraar planologie aan de Universiteit van Grace. Je kunt mensen niet met een mes op de keel dwingen als starter op de woningmarkt. Hé, we gaan in Drachten wonen. En dat betekent dus ook dat je bijna op het station moet bouwen. Want anders moet je van ergens in de periferie van een stad, Drachten, periferie van Drachten, op de fiets naar het station, neem je dan een trein, die zal weliswaar heel snel gaan. En ja, moet je eens kijken waar het dan heen gaat. Als je naar Haarlem moet, om Diemen of noem nog eens wat ergers. Dat doe je dus helemaal niet. Kansloos. Nee, dat is onzin. Waarom? Want dat is toch het hele idee?
Nou ja, eigenlijk hoef ik die vraag niet te beantwoorden. Die vraag zou je aan de politici moeten stellen. Hebben jullie daar wel eens wat dieper naar bekeken? Hebben jullie dat ook laten onderzoeken? En het haalbaarheidsonderzoek is daar terecht heel kritisch over. En ik omarm dat ook, want die kritiek, die onderbouwing, dat moet eigenlijk de basis zijn voor je uitspraak. Want anders roep je maar wat. En dan hoop je dat iemand in Den Haag niet al te wakker is en die geldstromen deze kant op schuift, om wat voor reden dan ook. Nou, dat is wel mijn belastinggeld. En ik vind dat niet zo heel verstandig. De Roo vernuvert hem de bot oer dat de politiek het rapport broekt als bewijs van bestaansrecht van de lelieline, wils dat rapport helemaal net uitsprutsen positief is. Nou ja, in dat geval kun je dus ook zeggen dat de politiek zijn kiezers niet serieus neemt, de belastingbetaler niet serieus neemt. Want als je een goed onderzoek hebt en je verwijst er op deze manier naar, moet je afvragen hoe je daar met elkaar bezig bent. Politici moeten dienstbaar zijn aan de regio, aan mensen, aan de belastingbetaler. En die moeten niet aan grootste projecten zich vertillen zonder daar goede onderbouwing bij te hebben. En legio alternatief hebben afgewogen. Maar nou zit er in Groningen bijvoorbeeld een universiteit met hele wijze mensen, onder andere in de planologie. Worden die gevraagd om mee te denken, mee te praten hierover? Heel af en toe. Maar daar is men helemaal niet mee bezig. De studies die worden aangedragen vanuit de universiteit. Want men bouwt een eigen verhaal. Dat is een eigen strakke discours. En daar hangt een hele hoop geloof, wensdenken en voorspoedgevoelens aan vast. En dat moet je misschien als politici ook wel hebben. Maar er zijn wel grenzen. En nou ja, die worden af en toe denk ik wel behoorlijk overschreden. Omdat het Noorden te min inwoners heeft voor een rendabele lelieline, doen de onderzoekers voort maar een ingreep. Ze hebben een scenario uitwerken met de bouw van 100.000 extra huizen. Die 100.000 huizen binnen dus net een gevolg van de lelieline, maar een betingst. Het rapport waarschuwt er nog bij dat dit net al te realistisch is. En denk erom, zeiden ze, dat zal de regio vrij wat verhoren. Als dat al slaagt, want de vraag is of het wel zo makkelijk is. Ja, dan heb je nog niet eens gehad over wonen volgt werk of werk volgt wonen. Maar dat is nu het gedachte. We gaan woningen zetten en dan volgt het werk wel. Gaan dan die mensen, die leraar, die gaat dan naar Drachten en gaat die daar les geven? Wishful thinking. En op termijn, over 10, 20, misschien wel 30 jaar, zal het zich wel settelen. Zeker. Dus dat is ook met de Eemshaven gebeurd. Maar dan om redenen die je nu niet kunt bedenken. Wat ook met die Eemshaven is gebeurd. Maar dat kun je ook positief uitleggen. Dan is die al maar wel aangelegd. Ook al duurt het misschien langer dan we Klopt, zouden willen. maar dan kun je dus een spoorlijn overal naar aanleggen. Dat is mijn bezwaar. En je kunt zeggen, baart het niet, schaadt het niet. Maar die euro kun je maar 1 keer uitgeven. Likewels, je kan als bestuurder denken dat je de ontwikkelingen zelfs een treukje jamatte. Daarom presenteren het Samenwerkingsverband Noord-Nederland bouwstenen voor een deltaplan. Eens is het plan meer een deal die het Noorden met Den Haag sluiten wil. Jouw us die lelieline, dan lossen wij Jim woningbouwproblemen op. Dan bouwen we net 100.000, maar 220.000 huizen extra. Dat liekt een gouden greep. Nou is de lelieline net meer een noordelijk belang, maar de oplossing voor een landelijk ruimteprobleem. En voor een goed idee over het gebruik van de ruimte moet je wijzen bij het College van Rijksadviseurs, officieel adviesorgaan van de overheid op het gebied van ruimtelijke kwaliteit. Is dat een goed idee? Nee, ik vind dat geen goed idee. Je moet niet het probleem van iemand anders naar je toe halen om daarmee iets wat je graag wil hebben binnen te halen. Dus als je graag een spoorlijn wil, dan snap ik dat je het graag wil. Maar ik zou echt beginnen vanuit je eigen kracht. En volgens mij moet je ook heel erg nadenken wat je toe te voegen hebt aan heel Nederland. En wat je in ieder geval niet hebt toe te voegen aan heel Nederland, wat mij betreft, is goede woningbouwlocaties voor woonwijken die in de Randstad thuis horen. Je hebt hele andere kwaliteiten te bieden.
Het gaat over de kwaliteit van de dorpen en prachtige kleine steden die je hebt. Het gaat over natuur en recreatie, stilte en rust. En al die aspecten die kunnen enorm onder druk staan als je hetzelfde wil zijn als de Randstad. Terwijl je die nu wel hebt. Dus waarom koester je niet wat je al hebt en probeer je dat te versterken? In plaats van iets te pakken wat je nog niet hebt, waar ook heel veel problemen mee binnenkomen. Nou ken ik heel veel mensen die zeggen, om dat te versterken heb je massa nodig. Heb je mensen nodig. Dus groei is misschien niet het doel op zich, maar wel een voorwaarde om die brede welvaart te kunnen genereren. Ja, dat is heel erg denken vanuit de marktwerking. We zijn dus gewend om eigenlijk met een generiek beleid heel Nederland over één kam te scheren. En als er een norm is in de Randstad, dan wordt die ook letterlijk toegepast in Friesland en in Groningen en in Zuidoost-Limburg. Terwijl je kan afvragen of je niet veel beter met 2 maten of met 3 of met 20 maten moet meten in Nederland. En echt iets passends. Dat was een trein die even voorbij komt en hij stopte hier niet. Dit is een mooi voorbeeld van een snelle verbinding. Waar Grauw, waar we nu zitten, we eigenlijk niet zoveel aan hebben. Dus die welvaart gaat hier echt letterlijk aan ons voorbij, van die snelle verbinding. En het potentieonderzoek was scoren ervoor. De verbindingen in het noorden zelfs binnen ondermaats. Ik denk dat we juist in regio's als Friesland het er enorm over moeten hebben, wat voor mobiliteitssysteem past daarbij. En dat is niet het mobiliteitssysteem waar Amsterdam en Parijs gelukkig van worden. Namelijk snelle spoorlijnen. Maar dat moet een systeem zijn wat veel dieper en fijner die regio ingaat. Wat eigenlijk meer in de haarvaten van dit stuk maatschappij past. Ja. Het idee is, in Friesland, Heerenveen profiteert, Drachten profiteert en daarmee eigenlijk automatisch het hele land eromheen. Klopt dat beeld? Nee, dat beeld dat klopt niet. Het zijn de sterke knopen die stations krijgen waar het al sterker wordt. En nog sterker wordt. Dus terwijl de minder bereikbare plekken eromheen juist minder aantrekkelijk worden daardoor. Dus het is de winnaars worden nog grotere winnaars. En de plekken die het moeilijk hebben, daar trekt nog meer weg. Dus het is je ziet het overal in Nederland. Dat succes breeds succes. En de spin-off naar de omgeving, zo werkt het in de economie niet. Dus die lelielijn die zuigt niet aan, maar die zuigt eigenlijk het land leeg. Ja, ik denk dat het ontzettend belangrijk is om te beseffen dat zo'n spoorlijn vooral een aantal hele belangrijke plekken die nu al goed gaan, zoals stad Groningen of de regio Amsterdam, dat die er vooral sterker van worden. Maar heel erg de vraag is wat de regio Friesland er sterker van wordt. Want ik ben bang dat die gewoon overgeslagen gaat worden. En dan heb je dus zometeen een hele grote investering van miljarden in een spoorlijn die letterlijk deze provincie voorbij gaat. Daarmee jouwt Rijksadviseur Veldhuis een wezenlijke waarschuwing. De lelielijnen zou worden zo de noors van het Heerenveen en Drachten voorbij razen kunnen. Als een trein snel is en overal moet stoppen, dan heb je een trein die niet bestaat. Dat kan gewoon niet. Dus als er echt geïnvesteerd wordt in een snelle verbinding tussen Amsterdam en Groningen, dan worden er harde keuzes gemaakt. Dat moet dan echt in een uur kunnen. En dan kom je op een trein die maar 1 keer stopt. En als ik dan naar de kaart van Nederland kijk en de ontwikkelingen, dan wordt dat Lelystad, omdat daar misschien een vliegveld geopend gaat worden. En Groningen, omdat daar al heel veel universiteitskracht zit, heel veel werkgelegenheid zit. En dat het al een grote stad is. En dan heb je het wel gehad. Dus dan wordt het Amsterdam-Zuid, Lelystad, Groningen. En meer zit er niet in. Aan jonkende bouw van honderdduizenden huizen heeft het noorden nog een troefkaart in handen. Een vlugge spoorverbinding naar Noord-Duitsland en over Oldenburg, Bremen en Hamburg naar Scandinavië toe. Supersnelle internationale treinen binnen ommers het beste alternatief voor vleermachines.
En kijkend naar ook de ambities die we ook op Europees niveau hebben, met name als het gaat om CO2-reductie. En dat nu nog mensen stappen in een vliegtuig voor vluchten minder dan 700 kilometer. En dan denk ik, ja jongens, dat is niet van deze tijd. En nou, als je die nou in de trein kan zetten, nou, dat zal ontzettend veel doen ook voor de CO2-reductie. We moeten dus naar de ambities van de Europese Unie zien. De Europese Commissie werkt met een kaart met zogenaamde TEN-T-corridors, het Trans-European Transport Network. Voor deze haat-transportlijn liggen miljarden aan subsidies klaar. Noord-Nederland is op deze kaart maagdelijk wiet. Ja, nou dat is dus een keuze geweest van de lidstaten samen met de Europese Commissie. Als je het mij vraagt, en dat doet u, denk ik dat Noord-Nederland wel wat meer zou verdienen op het gebied van infrastructuur dan wat er op dit moment ligt. Hoe gemakkelijk is dat om een nieuwe corridor op de Europese kaart te tekenen? Ja, dat is niet makkelijk. Die corridors, daar is van nu gezegd, het kernnetwerk moet in 2030 af zijn, 2030. En het uitgebreide netwerk moet in 2050 af zijn. Ja, voordat je daar allerlei verbindingen aan toe gaat voegen. Want hoe meer je eraan toevoegt terwijl het nog niet af is, hoe verder die doelen uit zicht verdwijnen. Maar er dan voort maar een streek troch de plan. Europees parlementslid Tom Berendsen, specialiseren in transport en regionaal beleid, wil nog wel wat hoop bieden. Waarom past hij bij de Europese doelstellingen? Kijk naar verduurzaming, ontzettend belangrijk. Nou, op het moment dat de lelielijn er ligt, ga je veel mensen uit de auto halen en gaan voor de trein kiezen. Dus dat is een belangrijk. De tweede is, hoe zorgen we ervoor dat regionale economieën krachtig worden, sterker worden, waardoor ze uit de crisis kunnen komen. Nou, en daar is een goede verbinding is daar natuurlijk essentieel bij. En ook dat kan de lelielijn bezorgen. Maar hij gaat niet over een staatsgrens. Nee, maar tegelijkertijd zorgt een lelielijn ervoor dat de verbinding met Duitsland en de verbinding met Scandinavië natuurlijk ook verbeterd kan worden. En dat is waar Europa naar kijkt. Dus wil dat ooit wat worden met dat idee voor een snelle spoorverbinding door het noorden, dan moet je dat samen met de Duitsers doen. Ik denk dat je in ieder geval een beter verhaal hebt als je dat samen met de Duitsers doet. En misschien wel met een aantal landen uit Scandinavië. Daar zit de kern ook vaak van Europese samenwerking. Als je als Nederland alleen komt en een goed plan hebt, dan maak je kans. Als je met meerdere landen komt, dan maak je natuurlijk meer kans. Maar zitten ze in Duitsland krijg zat te springen om die lelielijnen terug te loeken naar Bremen en Hamburg daar? We springen op de trein naar het eerste. Maar 10 kilometer voorbij naar je Skoons is het al ho. Tevens het eindpunt van deze trein. Wilt u verder reizen naar het Leer? Hier wordt u met de bus vervoerd. En dat is al saai zie je zo. Das tut weh, dass sie jetzt schon seit 6 Jahren mittlerweile so da liegt. Das war ein Schock in 2015. Ja, völlig unverhofft natürlich. Die Meldung, dass ein Schiff in die Brücke gekracht war. Wir sind fast 6 Jahre weiter und die Brücke ist noch immer zerstört. Ja, die Leute sind sauer, sehr sauer. Das ist, wenn man überlegt, diese Brücke ist gebaut worden nach dem Zweiten Weltkrieg. Sie ist im Zweiten Weltkrieg am Ende 1945 zerstört worden von deutschen Soldaten. Und 6 Jahre später, 1951, wurde diese Brücke eröffnet. Jetzt, nach diesem Schiffsunglück von 2015, sind wieder 6 Jahre vorbei und hier ist noch nicht eine Schraube gedreht. 2024 soll die Brücke wieder eröffnet werden, wenn alles gut geht. Aber die meisten Leute haben Zweifel und sagen, das dauert länger, viel länger. Het verhaal van de Friesenbrücke over de Ems toont hoe wichtig de Duitsers een vluggenverbinding met Noord-Nederland vinden. Es ist eine Brücke mit nur einer Schiene. Ja. Kann nur ein Zug passieren. Wird das mit der neuen Brücke auch der Fall sein? Das wird erstmal so der Fall sein. Es gibt das Projekt Wunderline, eine schnelle Bahnverbindung zwischen Groningen und Bremen, die geplant ist. Da gibt es Ausweichstellen auf dieser Strecke, dass Begegnungsverkehr zwischen Zügen möglich ist. Aber die wird erstmal einspurig bleiben, auf jeden Fall. Aber dann redet man über Nahverkehr, ein Regionalzug. Genau, richtig. Das ist regionaler Nahverkehr par excellence sozusagen. Und das ist perfekt. Für die Leute hier ist das perfekt. Und die Lelielijn, ist das hier bekannt? Nein, absolut nicht. Sie hatten mir davon geschrieben und dadurch weiß ich selber auch erst davon. Aber in der Bevölkerung ist das kein Thema bislang.
keiner weiß von dieser Lelylijn. Nein, man kennt das Wunderline-Projekt, das ist vielen Menschen hier bekannt, aber das neue Bahnprojekt, das ist hier nicht bekannt. Es gibt in Deutschland ganz andere Ideen über Zugverbindungen als in den Niederlanden. Auf jeden Fall, das würde ich so sagen. Ja. Wunderline ist ja auch ein Projekt, was wir schon lange vor uns hinschieben und das ja auf einem guten Weg war, aber durch die Brücke hier, durch die Zerstörung der Brücke ja gestoppt wurde. Aber ich glaube, viele Leute hier in der Region, die profitieren von dieser Wunderline-Idee erstmal mehr als von dem anderen neuen Bahnprojekt, von dem Sie sprechen. In Oost-Friesland is het wachtje vooral op de Nije Brege. In Nederland is het wachtje op de Duitsers die het over de Brege komen met investerings in een knappe spoorlijn naar Grens. Wil dit tracé eer een internationale hege snelheidslijn worden, dan moet het landelijke Bundesregeer dat besluiten. In overleg met Deutsche Bahn. We zie je de Duitse Staatssecretaris op met deze Frage. Wäre das eine Möglichkeit? Das glauben wir nicht. Wir haben bei unserer Bundesverkehrswegeplanung genau diese Strecke untersucht. Und wir haben nicht genug Passagieraufkommen feststellen können, dass wir diese Strecke rentabel mit Fernverkehr betreiben können. Deswegen haben wir den Nahverkehr. Und den Nahverkehr kann man auch verlängern, wenn man will. Aber da sagen wir, zwischen Groningen und Oldenburg würden wir nur Nahverkehr fahren auf deutscher Seite derzeit, weil wir die Menge an Passagieren nicht erkennen können, die diese Strecke zusätzlich benutzen. Wenn wir von Hamburg oder Bremen nach Amsterdam fahren, sind wir eigentlich wesentlich schneller über Osnabrück. Bei der Eisenbahn ist die Frage nicht die Streckenlänge, sondern die Geschwindigkeit, die ich fahren kann. Und die ist auf der Strecke unschlagbar. Deswegen fahren bei uns die Verkehre über Osnabrück und gehen dann Richtung Amsterdam. So diese Idee von einem Schnellzug Amsterdam, Groningen, Oldenburg, Bremen, Hamburg und weiter nach Skandinavien, das ist Ihrer Meinung nach eher unwahrscheinlich? Es ist eher unwahrscheinlich. Wir arbeiten sehr stark daran, dass wir die Strecke von Amsterdam über Osnabrück, Hannover nach Berlin deutlich beschleunigen. Und dass man an dieser Strecke umsteigen kann. Einmal in Osnabrück oder in Hannover, dann Richtung Hamburg und Skandinavien. Weil die ganzen Verkehre aus Skandinavien gehen in aller Regel über die Relation Osnabrück oder über die Relation Hannover. Das heißt, Verkehre, die aus den Niederlanden kommen, können dort umsteigen und haben dann mindestens eine stündliche, teilweise bald sogar eine halbstündige Verbindung dann nach Hamburg und nach Skandinavien. Also von daher gesehen ist es eisenbahntechnisch viel einfacher, diese Knoten anzufahren und einmal umzusteigen, als einen durchgängigen Verkehr zu organisieren. Geen Duitse interesse dus voor het terugloeken van de Lelylijn voor internationaal snelverkeer. En, zei de staatssecretaris, zijn Nederlandse collega is het met hem eens dat er te min reizigers binnen voor een vlugge spoorlijn over Grens en Oldenburg. Ja, die teilt natürlich die Auffassung, dass wir die Strecke auch ökonomisch rechenbar machen müssen, das heißt mehr Passagiere brauchen. Es ist die Frage, können wir es darstellen, von Amsterdam über Groningen und dann letztlich Oldenburg, Bremen, Hamburg eine Linie aufzubauen. Derzeit haben wir das untersucht, gibt es zu wenig Aufkommen. Wenn das eines Tages anders würde, dann könnte man dem Gedanken auch näher treten. Also ich will das nicht ausschließen, aber zum derzeitigen Zeitpunkt ist das nicht denkbar. Die Frage ist, wo kommen die Menschen her, die diese Strecke, auf dieser Relation reisen wollen? Das ist das Entscheidende. Wenn mehr Menschen mit der Schiene fahren würden und mehr diese Strecke fahren wollen, dann rechnet sich das auch. Aber derzeit können wir das nicht erkennen. Wollen de Duitsers meegaan, dan moet er eerst een vracht reizigers bij. Dus honderdduizenden extra inwoners in Noord-Nederland en Duitsland. Waar die omkering? Bouwen als betingst van de Lelylijn. De eerste aanbeveling in de potentiestudie is dan ook onderzoek je als je die verstedelijking in het noorden wil volgen. Het heeft immers grote impact op de economische en sociale structuur, cultuur en landschap. Zo'n onderzoek doe je in een maatschappelijke dialoog, maar je allen als inwoners. Je begint in ieder geval eerst met een goede visie voor Noord-Nederland als geheel. Waarbij je de economie, maar vooral nog meer de kwaliteit van leven van Noord-Nederland weet te versterken. En die visie is niet om te zeggen zo moet het, is juist bedoeld voor discussie.
Nu wordt er opportunistisch geroepen. Is er geen discussie? Want over die 220.000 woningen is geen discussie. Sterker zelfs, alle gemeentes die beginnen te rennen. Welk deel is van mij? Het is bespottelijk. Terwijl je graag wilt dat je het hebt over de onderbouwing. En van daaruit zegt van, maar dan is dit wel een fantastische visie. Dan krijg je een gesprek. Waar willen we in Noord-Nederland naartoe? En dan ben ik heel benieuwd wat Friesland vindt. Heel benieuwd. Maar ik weet al wel wat u vindt. Ik zou het niet doen als ik Friesland was. Want ik denk dat Friesland zoveel meer en anders te bieden heeft voor Nederland. Die ik nooit prijs zou willen geven voor, ik noem mezelf maar even als doelgroep arrogante forensen. Die voor weinig geld in een boerderij willen wonen met een Tesla en dan altijd naar Amsterdam reizen. Om daar hun geld te verdienen en geen binding hebben met de plek. Dus ik zou echt gaan voor de kracht die je zelf hebt. En kijken hoe je kan groeien vanuit de kracht die je zelf hebt. Intussen stiert een lelieline, net gesteende de Zwieren lobby, nog altijd net op het lijstje noodzakelijke projecten van het toekomstbeeld Iepenbier van 4 en 2040. En kwam het net in de benaming van het zogenaamde Groeifonds. Een pot geld voor grote infrastructurele projecten. Maar kwartlien publiceerde het ministerie van Inlandse Zaken al een kaart met plakken dat er 1 miljoen huizen gebouwd worden kunnen die het nodig binnen in ons land. Noord-Nederland krijgt hierin bepaald net die 100.000 huizen taviest, maar een zuinige tol van heel duizend van Friesland. Den Haag neemt de rekkende hoorn van Noord-Nederland nog net aan. En Duitsland ook net. Dan moet het versier nog maar eens op Brussel. Europese steun is altijd aanvullend. En de reden daarvoor is dat je alleen vanuit Europa in projecten wil investeren waarvan een lidstaat, een land zelf ook zegt, dit is voor ons heel belangrijk. En ik denk dat het daar op dit moment stopt. Dus de sleutel ligt in Den Haag? De sleutel ligt absoluut in Den Haag. Als Den Haag zegt, samen met de regio, we gaan dit doen, dan kan je naar Europa toe en dan kan je zeggen, luister, dit willen we doen, leg alsjeblieft geld bij. Jullie zijn rijksadviseurs op het gebied van ruimtelijke ordening. Wat adviseren jullie de regering? Als rijksadviseurs zien we dat er een aantal hele grote en belangrijke vraagstukken voor de toekomst van Nederland liggen. En dat gaat niet over 2030, maar wat ons betreft gaat het over 2100. En ik vind het heel gevaarlijk om nu op een acuut probleem, die gaat over woningbouw, een deal te maken met een investering in een spoorlijn. Terwijl we het moeten hebben over de ontwikkeling tot en met 2100. Eigenlijk zegt u, ontwikkel een visie voor Noord-Nederland of voor welke regio dan ook. Ja, nou ja, er worden natuurlijk al heel veel visies gemaakt in de verschillende regio's. Dus ook voor eigenlijk alle regio's in Nederland zijn we op dit moment bezig visies te maken. In samenwerking met de Rijksoverheid, de provincies en de gemeentes. Maar die visies die passen nog niet op elkaar. En de legpuzzel van al die visies in Nederland passen zeker nog niet op elkaar als je naar heel Nederland kijkt. Want ik zie ook andere regio's dezelfde deal vragen. Dus ik zie ook Eindhoven zeggen, we hebben een lijn naar Duitsland nodig. En de regio Arnhem-Nijmegen heeft diezelfde lijn in de aanbieding. En Amersfoort, Enschede doet hem ook in de pot. Dus als wij zeg maar, al die regio-aanbiedingen honoreren, dan hebben we straks 3, 4, 5 snelle verbindingen naar Duitsland. En die moeten we echt in de komende 2 jaar heel snel met elkaar. Dus niet alleen maar Groningen, Friesland, Flevoland met het kabinet. Maar wat mij betreft met alle regio's samen het gesprek aangaan. En dat betekent dat ik adviseer aan de formatietafel om een regeerakkoord te maken dat compact is. En eigenlijk vooral afspreekt dat we binnen 2 jaar een hele goede visie op de toekomst van Nederland hebben. En hak dan een knoop door. Dus leg die biedingen even naast je neer, ga er even op kouwen en neem nu nog geen besluit. Ja, leg ze naast elkaar. Ik zou zeggen, niet naast je neer, ontvang ze. Stop ze in het dossier van een belangrijke input om die afweging te kunnen maken. Maar ga daar nu geen besluit over nemen.
Was misschien ook een hele mooie verbinding geweest. Dat zou ook kunnen. Ja. Maar ja, we zullen het nooit weten, denk ik. Met of zonder trein, het leven gaat wel door. Het gaat door. En nou heb ik een mooi stukje in eigendom. Is ook wat waard. Ja, ik kan zeggen, ik heb een stukje sporentracé. Of de bedoeling een sporentracé. Dus ja, daar lopen de koeien. Dat is weer wat anders.